Ja, het grappige is eigenlijk, ik dacht nou ik ga gewoon maar eens bellen naar een woningbouwvereniging. En terwijl ik belde, konden we hier al bijna wonen. Ja, het was een beetje het rode loper idee. Ik kreeg ook allerlei aanbiedingen van mensen, of ik bij ze wilde eten, zodat je een beetje kon wennen hier in Limburg. Ja, dat vond ik echt heel apart. Nee, dan ga je nog denken van zit er niet wat achter, want dat is natuurlijk de mentaliteit die je langzaam hebt gekregen in Amsterdam. Van wat willen ze van me? Maar goed, dat moet je toch uit je systeem gaan zetten, want het is allemaal echt. En wij zijn heel erg op onszelf, dus dat is toch heel even uitdokteren. Balanceren, ja, balanceren van wat doe je wel, wat doe je niet. Ja. Terwijl de mensen het heel oprecht menen. Alsjeblieft niet. Nee. Geen Volendammers in mijn kleding. Een soort centrum voor eigenwijze mode willen we toch wel langzaam gaan opstarten. Dat er eigenlijk meerdere labels, of mensen die net beginnen of misschien al langer bezig zijn, dat we dat meer bij elkaar zetten. En ik denk dat wij gewoon de ervaring hebben om ze daarin te begeleiden, te stimuleren. En uit Zuid-Limburg underground fashion op de kaart zetten. Ik heb het idee dat we in een buurt wonen met buren die je in je waarde laten, want dat is het eigenlijk. Hè? Ze zien ook wel van nou dat we iets anders in het leven staan. En ik geloof dat het geaccepteerd is.